Nou, meestal was het dan zo'n uur of vijf, dus dan waren er al veel mensen weg. Maar dan Anja en Jolanda, die waren nog druk aan het werk of zaten aan een wijntje en een klein hapje. En dan heel heftig discussiërend over kunst altijd. Hè? Dus daar mocht ik dan wel eens bijschuiven en mijn mening over zeggen. En, maar dat was nog een beetje een pril begin, hè? Dus dan was Anja was, nou, die kon heel erg zo van een vlekje en een streep en daar al heel lang over gaan discussiëren, hè? Zo van, ja, waar zet ik dat vlakje nou in welke kleur en hoe dicht zal ik die streep er tegenaan schuiven? En heel elementair waren jullie bezig en vond ik natuurlijk ontzettend leuk. Anja die is dus van die vlek en die streep zijn helemaal uitgebouwd tot ja, eigenlijk kleine ontploffingjes, dacht ik op een gegeven moment. Ja, toch een soort verfexplosies. Dus het elementair is helemaal bewaard gebleven. Dus zowel in kleur als in verftoets. Voor de mensen die daar misschien denken dat dat erg makkelijk is, zeg ik nog even. Als je zo wil schilderen, dan vergrijs je heel snel. Dus als die kleuren door elkaar gaan, je wil spontaan schilderen. Maar in die vaart gaat alles door elkaar en wordt het een bruine, grijze brei. Dus dat jij jouw ontploffingjes, ze zijn heel bedachtzaam neergezet hoor, dat weet ik eigenlijk wel zeker. Jolanda die maakt nou eigenlijk hele witte schilderijen. Ik geloof eentje van wel 3 of 4 meter in het begin. Dat ik dacht van een flink dikke witte verf. Ja, altijd moest ik een beetje relief opkomen. En hebben we het over ritmiek gehad. Ja. Dat waren eigenlijk jouw eerste schreden op het ritmische vlak. Ja, eerst een beetje in gaan dat wit weg gaan peuteren. En, had je ook met goud en zwart. Je zocht er ruimtes achter, eigenlijk achter dat doek. En dat ging zelfs zo ver dat ze op een gegeven moment met een lasbrander en weet ik allemaal wat, die doeken stond verbranden en zo. Vandaar heb je het wit van het doek gepeld en daar ben je op het linnen terechtgekomen. Ik vind het echt linnen structuur. Die zit je zo helemaal uit te vergroten. En dan bij dat schilderij, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar daar zit dan zo'n gat in. En daar zit dus weer dat gat. Dus eigenlijk wat je vroeger deed, met dat branden, dat doe je nu op een hele uitvergrote manier. Dus eigenlijk een soort alchemie, zal ik maar zeggen, hè, van wat kunstenaars wel vaker hebben. Die willen het goud uitvinden, of vinden, van uit lood goud maken. En dus langs, via eindeloze herhaling dat bereiken. Dat is in de jaren 10-20 van de vorige eeuw natuurlijk ook heel veel gebeurd. En dan denk ik aan Bauhaus en Maljewitsch en Mondriaan en dat soort mensen. Die dus helemaal dachten van wij laten al die beeldelementen zoals figuratie en dingen, laten een heleboel beeldelementen weg. En we gaan op een paar dingen, en Mondriaan bijvoorbeeld met 3 kleuren en strepen en vlakken. En gaan wij ons onderzoek doen. Nou ja, dan is natuurlijk de hele Marcel Duchamp niet te vergeten. Hè? Dus hebben we eigenlijk alles van die 19e eeuw proberen te vergeten. Nou ja, dan is die hele 20e eeuw overheen gerold met al zijn stromingen en ismes en dingen. En dan hebben we uiteindelijk het postmodernisme gekregen wat een beetje teruggrijpt op het klassicisme van de 19e eeuw. En als ik dan naar jullie werk krijg en kijk en zie hoe elementair jullie bezig zijn, dan denk ik eigenlijk grijpen jullie terug op de oorsprong van het modernisme. Ja. Dus ik zou dit willen bestempelen als neo-modernistische schilderkunst. Ja, dank je. Nou, dit gezegd hebben de overheid deze tentoonstelling gefeliciteerd. Dank je wel. Hij is bij ons op het atelier op bezoek geweest. Hij heeft
lange tijd rondgekeken. Niet veel gezegd, wat volgens mij uniek is, maar je keek. Je nam het in je op. Je nam het in je op en toen gaf je even een doordenker voor ons die dag. Die zei van, en? Samen? En we keken elkaar aan. Wij, samen. Goed, je bent weggegaan en wij, dat idee heb je in ons hoofd geplant. En we zijn er gewoon mee aan de slag gegaan. En dat was een uitdaging. We hebben het graag gedaan. En we wensen jou en Galerie Weimar in de toekomst succes. Dankjewel. Oh.